We zijn hier op de rioolwaterzuiveringsinstallatie van Barendrecht, waar vandaag het startsein wordt gegeven voor de aanleg van 5 zonneparken op rioolwaterzuiveringsinstallaties. Op de installaties van Barendrecht, Zwijndrecht, Numansdorp, Middelharnis en Goedrede worden in totaal 17.000 zonnepanelen geplaatst die gezamenlijk 6,6 gigawattuur opleveren. Samen met onze waterschappen willen wij maximale verduurzaming realiseren. En dat doen we door hergebruik van grondstoffen uit de slip. En dat doen we bijvoorbeeld ook bij Hollandse Delta, het waterschap Hollandse Delta, hier door zonnepanelen te plaatsen. We willen allemaal leven in een mooie omgeving, maar we vragen ook steeds meer energie. En daarom is het belangrijk dat we kunnen overstappen naar duurzame energiebronnen, zoals onder andere zonne-energie. Barendrecht wil heel graag bijdragen aan deze duurzame energie, maar kan dat niet alleen. En daarom zijn we blij met de samenwerking met waterschap Hollandse Delta en HVC om hier langs de A29 een zonnepark te realiseren, zodat wij u van duurzame energie kunnen voorzien. Waterschap Hollandse Delta vindt het zeer positief dat we samen met onze partner de duurzaamheidsopgave kunnen realiseren. En deze duurzaamheidsopgave die bestaat uit het energie neutraal zijn in 2030.